Yo, welkom bij weer een nieuwe video en vandaag hebben wij een vraag van onze vriend Jonno. Jonno heeft een vraag, die heeft namelijk zo'n elastiek rond zijn knieën wanneer hij aan het squatten is. Of een soort vergelijkbaar elastiek. Hij is er namelijk achtergekomen dat wanneer hij squat, hij naar beneden squat en zijn knieën naar binnen toe klappen. Waardoor hij van die X-benen krijgt. Hij krijgt pijn in zijn knieën, zoekt op internet op hoe je dan moet leren squatten en hij las... Je moet een elastiek rond je knieën doen. Nu vraagt hij mij, Raymond, ten eerste is dit een goede en efficiënte manier? En ten tweede, hij vindt het eigenlijk een vervelende variant. Want hij vindt het niet fijn om met een serieus gewicht, een kilo of 80, een kilo of 100, heeft hij er niet bij gezegd. Maar in ieder geval naar achter toe te stappen, terwijl hij dat elastiek rond zijn benen heeft. En John, nou, dat kan ik goed begrijpen. Ten eerste... Is het een goede methode? Ja, ik heb absoluut niks tegen op die methode. Het is gewoon makkelijk snel opgezet, maar ik snap je struggle. Het is gewoon niet fijn. Om uit te leggen waarom Jonno's knieën naar binnen klappen, wil ik een videootje van mij laten zien. De probleemgroep die we hier hebben, dat zijn de glutes. Die hecht hier in het midden van je bilnaald aan en ongeveer het puntje van je bovenbeen. En op het moment dat ik deze twee punten naar elkaar toe wil brengen, zie je wat er gebeurt. Mijn been gaat hierdoor naar buiten draaien. Mijn knie, mijn bovenbeen, die draait naar buiten toe. Dus zoals jullie zien aan dat filmpje, is de functie van de glutes het draaien van het been naar buiten. Dus als hij naar beneden zou squatten en die bilspieren die waren sterk genoeg, dan gaan zijn knieën naar buiten toe en squat je gewoon netjes. Nu denk je, vraag die mij opkomt, waarom is die bilspier zo zwak? Dat is een vraag die ik hier ook vaker krijg. Een uitgerekte spier wordt ten alle tijden zwak. Dus het zou kunnen zijn dat Jonno veel op school zit, veel op zijn scooter zit, alleen maar aan het Netflixen is, een zittend beroep heeft. Ik weet niet wie of wat Jonno doet, dat heeft ze niet bijgezet. Maar als je zit, dan is die bilspier uitgerekt en dan wordt hij vanzelf zwak. Dus die gaan we verstevigen. En dat kan je inderdaad doen. Door een elastiek rond je knieën te doen. En dan voel je een beetje druk. Dus je forceert die X-benen en je stuurt naar buiten. Ja. Maar ik vind persoonlijk een andere variant beter. We gooien dat elastiek weg. En we gaan een sumo squat doen. Om de reden dat wanneer je staat. Ik zou zeggen doe met me mee. Als je nu achter je computer zit of je telefoon in je hand. Ga staan. Ga in een sumo squat positie staan. Dus lekker wijd. Tenen naar buiten gedraaid. Bekken een beetje naar voren gekanteld. En dan voel je, als het goed is, dat je bilspieren aangespannen zijn. Je staat dus in de eindpositie van een sumo squat. Sta je al met iets aangespannere glutes, meer aangespannen billen. Als je dit vergelijkt met een normale squat. We moeten niet vergeten dat Jonno een probleem heeft met, kennelijk, zijn bilspieren aan te spannen. En kennelijk zijn die niet sterk genoeg en daardoor klappen zijn billen, zijn knieën naar binnen. Dus ik wil Jonno in een wijde positie zetten. En waarom? Omdat dan die bilspieren al voor 25% zijn aangespannen. Er zit een klein beetje spanning op. En hierdoor kan Jonno meer concentratie leggen bij zijn billen. Stel je voor je hebt een bicep die in een uitgerekte positie is en je wil hem nu zo hard mogelijk aanspannen. Dat is natuurlijk best lastig. Als jij hem 25% zou activeren, hetzelfde als wat wij met die glute doen, en je gaat nu aanspannen, is dat veel makkelijker. Als je hem helemaal verkort, is het helemaal makkelijk om die bicep aan te spannen. Dus, Jonno, we gaan een sumo-positie gaan we aannemen. We gaan wijd staan en dan squatten we naar beneden en je komt omhoog en je focust alleen maar op je billen. Dan is dit natuurlijk niet om het probleem heen werken. Zodra je dit onder controle hebt en die knieën die klappen niet meer naar binnen, jij ziet dat als je naar beneden kijkt, dat je knie over je tenen heen wijst, over je grote teen heen. Je ziet dat je die lijn aanhoudt. Perfect. Dan ga je daarna een centimeter of drie smaller staan. En je leert weer squat op die manier. En dan weer en dan weer en dan weer en dan weer. Totdat je uiteindelijk weer in je normale squatpositie staat. Het gaat op YouTube en op andere kanalen helaas te vaak over een sumo squat en over een conventional squat. En niks daartussenin. Helemaal niets daartussenin. Er is geen officiële squatbreedte. Er zijn heel veel squatvariantes en squatbreedtes. En als je niet kunt squatten op de normale methode, moet je hem eerst een klein beetje aanpassen, aan het probleem werken, telkens smaller staan en voor je het weet, kan je weer op een normale manier squatten.
Vond je dit een interessante video? Neem eens een kijkje op mijn kanaal. Dan kun je natuurlijk ook gelijk abonneren. Dit was Raymond Schultz, tot streng.nl. Ignite your fire and grow stronger.